Vrije Baptistengemeente Nehemia in Dokkum is zo'n de komst van vernieuwd prediker Orlando Bottomblij sabbelt groeit dat zij een nij onderkomen nedergaan. Dat hoopt het Bottomblij voen te hebben in Theater Sens, aan de orenkant van Dokkum. Maar een theater en een kerk onder één dak, werkt dat? Wij hebben gezegd als wij dit zouden kopen, dan willen we het theater door laten gaan. En tegelijkertijd willen we het theater ook gaan gebruiken op de zondag. Dus dan zou zondags eigenlijk onze kerkzaal zijn waarbij het vergroot kan worden. Dat we nog meer zitplaatsen kunnen realiseren. Omdat we op dit moment kunnen er ongeveer 400 mensen in het theater. Maar zou je de foyer erbij kunnen gaan betrekken, wat we dus onderzoeken. Dan zou het betekenen dat we nog meer mensen daar kunnen herbergen. Nehemia zal het heerlijke bouwkeerpje. Ondernemers die in het pongen zitten, maar je blauwen. Alleen nog de Joetijske eigenaar, die een skiermakbedrijf had, gaat eruit. Theater Sens is positief over de plan. Maar het budget wel dat het kerk invloed had op haar programmering. Wat de bedoeling zal zijn, is dat er in ieder geval zo'n programmeringteam er blijft bestaan. Maar daar zullen natuurlijk ook onze mensen zitting in nemen. En dat je met elkaar, zoals de heer Fiet nu bepaalde grenzen heeft, zo zullen wij ook bepaalde grenzen hebben. De gemeente Noord-Eerst-Friesland is echt positief, maar had wel een aantal betingsten. Wij zijn als gemeente heel duidelijk geweest en zijn ons belang is daar dat de invulling van het theater zo objectief als mogelijk gebeurt. En dat de invulling daarvan lost tot van de snijsviering. Zowel dus in uitingen als in geestelijke zin. Maar dat is wel voor u een hele wichtige betingst, ook voor het verlenen van subsidie. Wat er aast Barreseel bij de poort, het gebouw dat de Vrije Baptistengemeente Nooi zit, is nog net duidelijk.